Dit lekkere pakketje is voor Douwe en Remy Huizinga. Ze wonen in Surhuisterveen en hun dochter Ali die heeft dus een berichtje gestuurd. Want ze zijn namelijk 50 jaar trouwd. Nou, dat verdient het wel wat lekkers. Dus we zullen even zien als ze thuis zijn. Hopelijk hebben ze ook een leuk feestje en dit komt dan wel van pas. Oeh, er is ook een hondje. Goeiemorgen. Goedemorgen. Wat fijn dat je even hier bent deugen. Ik heb namelijk een mooie verrassing voor jou. Dat is net te gek. Nee, kun je een stapje naar varen doen? Dan kunnen we jou ook even zien. Ja. Want is jouw man ook thuis? Ja, maar die is ziek. Oh, dus die moet even binnen. De advocaat die moet net boeten komen. Nee. En dat ook nog op je trouwdag. Dat klopt, ja. Want Ja. hoeveel jaar ben je hem trouwd, joh? 50 hier, ja, ja. Nou, de wie en die toch, dat verdient een leuk pakketje om dat te vieren. Ja, dat is leuk. Ja, 50 is mogelijk. Net hoe kreeg het van, man. Ja, zo jammer dat het nog zo snel verkouden is. En je zag heel, ja. Nou ja, ik is niks aan de hand in het oors. Dat zie je net ieder inderdaad, maar misschien dat dit een opkijker is, vader. Vast wel. En dan deed ik daar zelf wel op. Nou, Ik heb tot eten, dus ja. shit. Nou, iedereen en die hier een berichtje stuurt, want ik weet het natuurlijk net samen dat jij me trouw bent. Heb je enig idee waar dat wijzen kan? Ik denk haast dus Ali. Klopt helemaal. Ja, want die had hem wel van sokken fratsen. Ja, ja. En dan neem je hem tek nog op en je stuurt het tek nog uit dat ik wil in de gaten. Zeg je dat inderdaad? En ik stuur er net uit, ik heb de bril net op. Nou ja, fruit maar. Maar je krijgt wel een hartstikke mooi pakketje, alsjeblieft. hartstikke leuk. Geniet ervan. Wat een leuke verrassing dit. Hè. Ja, ja. Nou, Ja. hopelijk kun je man er ook van genieten, ondanks dat er wat ziek is. Ja. Nou ja, hier zit wel bij de tafel, maar hier zo heel. Ja, ik moest ook wel laten zien, zei van de morgen van mijn kerst weet ik gewoon wie het van. Zo, sabbat, het uit de Noordzwaai rent dan, hè? Ja. Nou ja. Maar ja, als het net naast een dekkers, die is bijna 91. En hier verder zit er nog gelukkig altijd heel goed. Dus ja, mij dankbaar wijzen, ja, Ja. echt. Dus je bent er wel van plan om even terug te gaan. Wie wil eigenlijk nog wel 60 jaar? Ja, of iemand de ruzie kreeg dat ik zie nog steeds, ja jong, wat wegwijzen. Dat zou natuurlijk ook mogelijk werden. Ja, dan shuffle hier, dan zullen we wat afvallen, Dat toch? denk ik ook wel, ja. Ja. Nou, lok weesje en geniet ervan. Hartstikke fijn, dankjewel.